Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curacao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De partij Trabalpa Curaçao heeft gisteravond alle geruchten ontkend die er de afgelopen dagen de ronde deden over de leider van de partij, Renox Calmes. Zo zou Calmes hebben gedreigd te breken met het bestuur van de partij en zou hij hebben aangegeven na zijn installatie als staatslid op 11 mei als onafhankelijk parlementariër verder te gaan. Zowel de partij als Calmes ontkennen de geruchten in een persbericht dat gisteravond is verstuurd. Volgens Calmes is al het nepnieuws de wereld ingebracht om te voorkomen dat hij zich kan aansluiten bij een nieuwe regering van MFK en PNP. Die hebben samen een samenwerkingsakkoord getekend, maar houden de ruimte open dat er een andere partij zich bij de coalitie aansluit. Volgens Sitre van Heijdorn, voorzitter van de MFK en betrokken bij de onderhandelingen tussen de MFK en de PNP, verlopen die onderhandelingen heel voorspoedig. Er wordt onder meer gekeken welke problemen er allemaal zijn bij de verschillende ministeries. Ook wordt er gesproken over het instellen van een nulmeting om te kijken dat de problemen in de komende 4 jaar daadwerkelijk kunnen worden aangepakt. Volgens hem zal voor het eind van de week er daadwerkelijk ruimte zijn voor een formateur. Momenteel zijn er 2 informateurs, maar volgens Van Heijdorn verloopt het onderhandelingsproces tussen de MFK en de PNP zeer voorspoedig. De beoogde nieuwe minister-president van Curaçao, Guilmar Pik Pisas, is zaterdag naar huis gegaan. Dat heeft de voorzitter van de MFK, Sitre van Heijdorn, laten weten. Pisas was eerder deze week gewond geraakt, vooral aan zijn ogen, nadat hij was gevallen in zijn huis. Volgens Van Heijdorn zijn de verwondingen nog niet helemaal hersteld, maar kan hij weer naar huis en kan zijn leven normaal weer een gang krijgen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Dan gaan we naar een ander groot probleem waar Curaçao nu mee te maken heeft, COVID-19. Het Curaçao Medical Center heeft gisteren laten weten dat het aantal bedden voor coronapatiënten in het ziekenhuis flink is uitgebreid. Er zijn nu 148 bedden beschikbaar. De ruimte, die normaal is bestemd voor patiënten om bij te komen na een operatie, de zogenaamde recovery rooms, is nu ingericht als intensive care voor patiënten die zijn besmet met COVID-19. Daarmee zegt het ziekenhuis zo goed mogelijk voorbereid te zijn op een stijging van het aantal coronapatiënten dat moet worden opgenomen in het ziekenhuis. Volgens de electorale raad van Curaçao is er geen enkele aanleiding om opnieuw alle stemmen te gaan tellen. Verschillende partijen hebben zich zorgen gemaakt over het feit dat er zwart-wit stembiljetten zouden zijn, maar de raad zegt dat er op geen enkele manier is aangetoond dat die zwart-wit stembiljetten er ook daadwerkelijk zijn geweest. Daarom hoeft er geen nieuwe hertelling plaats te vinden. Tegelijkertijd zegt de raad dat het aantal ongeldig verklaarde stemmen historisch relatief laag is. De bekende Curaçaose antropoloog doctorande Suleika Su Kirigori is dit weekend overleden aan de gevolgen van corona. Kirigori was actief in verschillende overheidsorganisaties op het gebied van onderwijs en wetenschap. Ook was ze lid van de Curaçaose Cultuurraad. Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Sport en Cultuur zegt diep getroffen te zijn door het plotselinge overlijden van de antropoloog. Haar familie is zwaar getroffen door corona.
Enkele dagen eerder overleed haar moeder aan de gevolgen van een coronabesmetting. Meerdere familieleden liggen nog in het ziekenhuis, waaronder haar vader. En dan gaan we over naar sport. Curaçao heeft ook de tweede groepswedstrijd van de WK-kwalificatiereeks voor Qatar 2022 gewonnen. Er werd in Guatemala met 1-2 gewonnen van Cuba. Curaçao was de betere ploeg en afgelopen weekend won het ook al de eerste kwalificatiewedstrijd tegen St. Vincent en de Grenadines. Op 5 juni speelt Curaçao de volgende wedstrijd. De ploeg van bondscoach Guus Hiddink gaat dan op bezoek bij de Britse Maagdeneilanden. 3 dagen later volgt een thuisduel met Guatemala. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.